En nu al meer Nederlanders die overstappen naar andere zorgverzekeraar. Vergelijkingswebsites zien het nu al, er zijn dit jaar meer overstappers dan vorig jaar. Met nog 3 dagen om over te stappen naar een andere zorgverzekering of zorgverzekeraar hebben nu al zeker 25% meer Nederlanders dan vorig jaar de stap gemaakt. Volgens Zorgkiezer gaat het zelfs om een verdubbeling ten opzichte van december 2016. Dat meldt Adler. Vergelijkingsiteit Prisé Wiese verwacht dat er de komende dagen nog wel meer overstappers bij komen. De laatste 4 dagen zijn de drukste dagen als het gaat om het zoeken van een andere verzekering. Wat in Depende vooral opvalt is dat steeds minder Nederlanders kiezen voor een residu-polis. De duurste polis die de meeste keuzevrijheid biedt met volledige vergoeding van zorg. Het lijkt erop dat mensen voor een lagere premie kiezen en meer risico's nemen, al dus in Depender. Dat ziet ook Prisé Wiese die ook ziet dat mensen hun aanvullende verzekeringen anders invullen, met bijvoorbeeld alleen de tandarts of alleen fysiotherapie. Vorig koos 6,4% van alle verzekerden voor een andere zorgverzekering. Hoeveel dat er dit jaar zullen zijn, moet later blijken.